De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u Christus. Toen Jezus te Bethlehem in Juda geboren was, ten tijde van koning Herodes, kwamen er te Jeruzalem wijzen uit het oosten en vroegen: waar is de pasgeboren koning der Joden? Want we hebben zijn ster in het duister gezien en zijn gekomen om hem onze hulde te brengen. Toen koning Herodes dit hoorde, werd hij verontrust en heel Jeruzalem met hem. Hij riep alle hoge priesters en schriftgeleerden van het volk bijeen en legde hun de vraag voor waar de Christus moest geboren worden. Ze antwoordden hem: te Bethlehem in Juda. Zo immers staat er geschreven bij de profeet: en gij Bethlehem, landstreek van Juda, gij zijt volstrekt niet de geringste onder de leiders van Juda. Want uit u zal een leidsman tevoorschijn treden, die herder zal zijn over mijn volk Israël. Toen aanbood Herodes in het geheim de wijzen en vroeg hen nauwkeurig naar de tijd waarop de ster verschenen was. Daarop zond hij hen naar Bethlehem met de opdracht: ga een zorgvuldig onderzoek instellen naar het kind. En wanneer gij het gevonden hebt, bericht het mij dan, opdat ook ik het hulde kan gaan brengen. Na de koning aanhoord te hebben, vertrokken zij. En zie, de ster die zij in het oosten gezien hadden, ging voor hen uit, totdat ze boven de plaats waar het kind zich bevond stil bleef staan. Op het zien van de ster werden zij vervuld van overgrote vreugde. Zij gingen het huis binnen, zagen er het kind met zijn moeder Maria en op hun knieën neervallend betuigden zij het hun hulde. Zij haalden hun schatten tevoorschijn en boden het geschenken aan: goud, wierook en mirre. En in een droom van Gods gebeden gewaarschuwd niet meer naar Herodes terug te keren, vertrokken zij langs een andere weg naar hun land. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Broeders en zusters, de feestdagen neigen zich alweer ten einde. Vooral in dit jaar is alles zo snel. Net oud opnieuw achter de rug. En vandaag vieren we in Nederland alweer 3 koningen. Het lijkt wel dat het steeds sneller gaat. Maar het feest van vandaag, broeders en zusters, is eigenlijk een zeer ingrijpend feest. Want het grijpt in ons dagelijkse leven. Want die wijzen, dat zijn wij. U en ik. Mensen van deze tijd. Mensen die veel weten, die vaak gestudeerd hebben, lange jaren op school gezeten, in tegenstelling tot de generatie voor ons, waar velen alleen maar de lagere school hebben gehad, en dan misschien nog de middelbare school, maar daarna gewoon zijn gaan werken. De wijzen staan voor de gestudeerde, wijze, rijke mensen. Mensen die ook door God geroepen zijn om een rol te spelen in dat heilsgebeuren wat wij vandaag vieren. Mensen geëerd in hun land, bekend vanwege wijsheid waarschijnlijk. En toch gaan zij op een natuurlijk teken hun land verlaten. Een ster verschijnt aan de hemel. En dat duiden zij op hun manier, en wel op zo'n manier, dat ze denken: ik moet mijn oude leven even achter mij laten. Ik moet het avontuur aangaan. Kijken wat voor mij ligt. En zo gingen zij, de 3 wijzen, op weg
naar de plek waar de ster hun zou leiden. Maar ook die wijzen blijken mensen te zijn, die meer vertrouwen op menselijke wijsheid dan op God, dan op de ster. Als de ster je toch wijst, waarom ga je dan nog naar Herodes om hem te vragen, om zekerheid te hebben? Ze hebben het gedaan. En ze kwamen bij de slang terecht, de slang Herodes. Die wist wanneer het kind geboren zou worden, die wist waar het geboren zou worden, maar wilde dat niet weten, wilde dat waarschijnlijk geheim houden, opdat hij het probleem op zijn manier kon oplossen. En dan komen daar die 3 wijzen. Maken hem onrustig, onzeker. En nadat hij hun heeft gezegd dat ze naar Bethlehem moeten gaan. En als een vuile slang. Ja, als jullie weten, als jullie hem gevonden hebben, laat het mij dan weten. Opdat ik hem kan opruimen. De slang, steeds weer opnieuw zichtbaar in het mensenleven. Die ons wil verraden. Die ons wil misbruiken. Maar de 3 koningen, uiteindelijk gingen ze weer achter die ster aan. Hadden ze dat vertrouwen weer in God. Wij gaan op weg. En daar, met al hun wijsheid, vinden ze de Zoon van God. Het kind van Bethlehem. Vinden ze in een wel zeer schamel verblijf. Maar wat restte hen anders dan in navolging van die herders, die schapen, die bokken, die geiten, die os en die ezel, te knielen in hetzelfde hooi. Geen fluwelen kussen voor hen, maar hetzelfde stro. Omdat op dat moment in die stal van Bethlehem 1 ding duidelijk wordt. Bij God telt iedereen mee. Iedereen, rijk en arm, dom en wijs, goed uitziend of oerlelijk. God kijkt naar het hart van een mens en of hij vertrouwen heeft in hem. De herders, ze vertrouwden de stem van de engelen. De wijzen vertrouwden de ster aan de hemel. En de engelen en de sterren hebben de mensheid begeleid naar de ontmoeting met die levende Heer. Laten we de verschillen tussen ons mensen, rijk en arm, vooral in deze kersttijd, overbruggen en het niet afsluiten volgende week zondag met de doop van de Heer en dan weer terugvallen in oude misselijkmakende gebruiken, maar dat we proberen er te zijn voor elkaar. En dat we ook wat over hebben voor elkaar. Dat we niet op onze rijkdom gaan zitten, maar er ook mee elkaar helpen en uitdelen. Dat immers is wat het kerstgebeuren ons duidelijk maakt. Jezus is geboren. Jezus gaat met ons onderweg. Jezus zal de boodschap van de Vader uitdragen over Kerstmis heen, op weg naar Pasen. Maar alvorens het Pasen wordt, zal hij nog worden neergelegd in de schoot van zijn moeder, waaruit hij nu is voortgekomen. Op die schoot zal hij worden neergelegd nadat hij werd afgehaald van het kruis en stierf. Maar als u naar een Pieta kijkt, broeders en zusters, en we hebben nu hier op Hele Hei een prachtige, en je kijkt naar het gezicht van Maria, die kijkt naar haar dode zoon, en die eigenlijk zegt, ik geloof niet dat dit het einde is. Er komt meer. Ik hou van je. Ik vertrouw op jou. Help jouw kinderen.
help jouw mensen, help ons allen om eens thuis te komen.